Noordewien. Willem de Vries. Kom verder. Welkom in de winter. Omroep Friesland. This world divides us on two different sides, but this wall's not real. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joerdweg vanuit het Omroep Friesland Café. Mijn bijzondere gast. Zij is 3FM, DJ en ze zit in Kwatten het glazen huis in. Ja, dat is ik helemaal waarom. Ze had redelijke Frieske roots, maar ik weet net hoe ver we komen met de Frieske taal. Dat gaan we nog helemaal achterkomen, want Sophie Hielkema, mooi dat je er bent, welkom. Dankjewel. Ik zit nog voor me hoe de taal te beginnen. Mag ik nog Hielkema of Heilkema zeggen? Nee, het is dan wel echt op zijn Fries. Je schrijft Helkema, je spreekt Hielkema, zo spreek je het uit. Ja. Hoe vaak moet je dat uitleggen? Nou, in het, waar ik nu woon, in de Randstad, moet je dat eigenlijk iedere keer moet je dat wel vertellen, ja. Dat het Hielkema is en niet Helkema. Maar ik luister ook naar Helkema tegenwoordig, ja. Het dotter net aan, maar ik vind het altijd wel eens keer. Wat is die deel nog Ljouwert en Friesland en hoeveel best wel Randstad worden? Nou, ik denk dat als je naar mijn accent luistert, dat er toch weinig van Friesland nog over is. Ik kan het niet horen. Nee? Zit niks meer voor jou in, hè? Nou, ik weet dat het wel Frieske roots haast, maar ja. Nee, maar het is omdat je het weet. Maar je zou het nooit horen vanuit mijn accent. Nee, ik luister wel eens op de radio en denk, ja, dat is... Het is echt weg. Ja, ik gewoon geen noordelijke tongval. Nou, ik ben wel eens benieuwd als ik hier een paar maanden zou zitten. Of dan dat accent misschien weer terug zou komen of zo. Ja, of dat je moe bent. Hè? Dat is ook nog wel eens. Ja, dat je dan weer terugvalt in... Tot nu toe heb ik nog niet kunnen ontdekken. Maar zeg niet dat als ik hier ben, dat ik me dan niet thuis voel. Nee, het voelt nog steeds wel als hier kom ik echt vandaan. Ja, maar hoe lang ga je wennen in deze provincies? Is me? Nou, een jaartje of 4. Ja. Dus ook heel kort eigenlijk. Ja. Maar mijn vader woont hier nog steeds, Saki Hielkema. En die zie ik ook nog regelmatig. Dus ik kom er nog wel. Ja, maar mijn pa is een echte liefhebber, hè? Ja, zeker. Ja, dat is weer... Dan ik liefhebber Cindy of net? Nou, als grapje, als geintje doet hij af en toe wel dat Leeuwarders er nog even tussendoor, ja. Kan ik van genieten, hoor, moet ik zeggen. Ze heeft poging nou dat ik wat Fries... Liefhebers en Nederlands toch ook op brabbelen? Hoe vind je komen of net? Ja, ik vind het wel een leuke uitdaging. Daag me maar uit daarin. Maar het zou kunnen dat ik soms echt een soort vraagteken op mijn gezicht heb. Dan weet je dus dat ik echt geen idee heb wat je hebt gezegd. Maar we komen er vast wel uit. Vertaal ik hem ter plekke. Ja, heel goed. Ja, heel goed. Ja. Hoe lang hast u ervan droomd om een DJ te worden? Nou, niet heel lang eigenlijk. Nee, ik droomde er wel van om iets creatiefs te doen. Maar ik heb gewoon heel lang gezocht naar wat het dan precies is. Ik wist wel dat ik het leuk vond om iets met mijn stem te doen. Dus ik heb stemacteren bijvoorbeeld uitgeprobeerd. Die ruimte kreeg ik op de AVP, op de Academie voor Popcultuur in Leeuwarden. Daar heb ik gestudeerd en ook afgemaakt, gelukkig. En toen werkte ik in een schoenenwinkel. En toen dacht ik, ik heb nu mijn diploma en ik heb dit werk. Ik wil eigenlijk wel iets anders doen. En toen in mijn lunchpauze haalde ik ergens een broodje en dan hoorde ik een vrouwenstem op de radio. Ik weet nog steeds niet wie dat is. Dat ben ik vergeten. Maar ik weet wel dat ik dat hoorde en dat ik dacht, nee, ik echt geen idee. Dat ik dacht, dit is gewoon een baan. Als in, hier kan je natuurlijk ook op solliciteren als je dat zou willen. Dus met 0 verwachtingen heb ik iets opgenomen. Een bandje opgenomen, dat opgestuurd. En ik hoorde daar 3 maanden niks van, denk ik. Vervolgens gewoon iedere dag in de schoenenwinkel gemeld om weer te werken. En 3 maanden later had ik een gemiste oproep vanuit Hilversum, zag ik. Toen dacht ik, dat zal toch niet. Dan springt hij hard wel even oer. Dus. Ja, dat vond ik wel spannend. En toen zeiden ze, kom maar langs. Want we hebben een interne opleiding bij de NPO die je misschien kan gaan doen. En dan gaan we kijken of je het in huis hebt om eventueel DJ te worden. Dus mijn verwachtingen waren altijd heel laag. Ik dacht, ik kijk wel of dat iets kan worden. Maar toch gelukt, ja. Maar het is niet een jeugddroom geweest of zo. Omdat ik niet echt van het bestaan afwist van het DJ zijn. Ik had nooit door dat zou kunnen. Nee, het wie er gewoon. Die DJ's zijn er. Ja. Daar komen geen nieuwe bij, en dacht ik altijd. Ver weg in de studio. Ja, dat voelt inderdaad heel ver weg, ja. Dat was een bandje maken, zei je?
Is het in de studio iets makkelijk of thuis? Of? Nou ja, ik had eigenlijk niet zoveel opnamemateriaal of dingen om mee op te nemen. Dus ik ben uiteindelijk naar iemand toegegaan waarvan ik wist, hij heeft een microfoon thuis liggen en een opnamesetje. En die heeft me daarmee geholpen. Dus Andy, als je dit hoort, ik heb het allemaal aan jou te danken, eigenlijk. Maar dat mag toch ergens in Holland een soort idee hebben van... Oké, als DJ moet je dit zo doen en moet je dat zo doen? Of Nou ja, een beetje in de blauwe hinein en we doen wel. Ik heb het nooit gezien als een DJ moet dit doen. Gewoon een persoon die een programma presenteert. Dus ik had er wel vanaf het begin zoiets van... ja, ik ga maar gewoon proberen om zoveel mogelijk mezelf te zijn. En als zij dat niks vinden, dan ben ik er gewoon niet geschikt voor. En dan weet ik dat ook. Maar ze hadden wel een bepaalde opdracht, hoor. Er stond wel op de website van de NPO Campus... waar ik dan die opleiding heb gedaan van een week... stonden wel eisen. Dus op het bandje moet een interview staan... een liedje wat je hebt meegenomen, wat je gaat beschrijven... een intro van een liedje wat je mooi volpraat. Dus ik had wel instructies van wat ik dan precies moest doen. Dat wel. Ja. En dan is de opleiding in. Ja. Dat is gewoon lekker spelen in de studio. En... Ja, dat was, het was heel leuk. Want ik vond de school eigenlijk altijd maar moeizaam. En het ging me ook niet zo goed af. Slechte concentratie of sowieso moeite met... theorie bestuderen in plaats van iets gaan doen. En dit was natuurlijk heel praktijkgericht. En het waren allemaal mensen die daar kwamen... die ook een droom hadden en het eventueel leuk leken om dit werk te doen. Dus je voelt je meteen heel erg lekker tussen die mensen. Dat je denkt, volgens mij hoor ik zoiets te doen. Dus die klik kwam ook in mijn hoofd. Het kostte me niet zoveel moeite als ik had gedacht. En het ging me vrij natuurlijk af. En dat gaf me een heel lekker gevoel. Dat had ik heel lang ook niet gehad. Dus ik dacht, je durft het bijna niet te hopen. Net als dat je een persoon leuk vindt... en dat je hoopt dat diegene jou ook leuk vindt... maar je durft wel al uit te spreken... ja, ik vind dit leuk. Ja. Ik voel dit wel. Ja, maar toen moesten zij het nog voelen. Steeds dichterbij dan, hè? Van... Ja, nou, je bent ook in het gebouw waar 3FM ook zit. Dus het komt letterlijk ook dichtbij. En aan het einde van de week word je dus zo'n kamertje ingeroepen... en daar krijg je de uitslag. Ga je door of ga je niet door? Ik word doodeng. Ja, het was echt zenuwslopend. Maar ik dacht ook, kijk, waar ik op ben beoordeeld... dat is ook precies wat ik kan. Meer is het niet, het is ook niet minder. Dus als het hem niet wordt, dan weet ik dat. Zou ik wel jammer vinden, dacht ik. Maar dan moeten we iets anders gaan bedenken. Maar goed, het boodschap positief. Ja, het was heel positief. Ik moest nog wel wat ervaring opdoen bij de lokale omroep... voordat ik echt op 3FM mocht. Dat heb ik een paar maanden gedaan... Ja, toen bij Oog Radio in Groningen was dat. Een hele leuke omroep trouwens. Superleuke omroep. Ja. Maar ja, ik heb helemaal geen Groningse roots. Niks. Groninger roots. Ook geen accent, hè? Geen accent. Dus ik kwam daar echt om te oefenen. En dat was het ook. Maar het is uiteindelijk wel goed geweest dat ik nog wat uren erin heb gestopt. Want in de nacht van 3FM moet je al wel klaar zijn om... ook je eigen techniek te doen. Alle knoppen in te drukken, het presenteren. Ja, want dat wel de eerste inzet om 's nachts dus, nachtradio. Ja, je begint 's nachts en je hoopt uiteindelijk dan op een mooi plekje terecht te komen... wat je bij daglicht voorkeur heeft wel bij daglicht. Dat is wel leuk. Wat droomstek, want ik is nooit weekend Moa's. Ja. Wie dat de droom, want Moa's radio, dat is een soort heiligdom in Hilversum, volgens mij. Want als dat hel is dan best wel, de man of de king, of hoe het maar nemen worst. Ja. Hast u die emotie ook, of is dat meer voor freaks? Voor de freaks, de echte freaks. Nou, ik denk dat ik inmiddels ook een freak ben, hoor. Ik kan ook niet meer terug, eigenlijk. Of het radio is het heiligdom. Ja, nou, het heeft wel iets magisch, ja. Dat je echt samen met de luisteraar opstaat. Dat vind ik wel iets hebben. Maar als ik mijn collega's spreek... iedereen heeft een andere droom. En een ander tijdstip wat hun goed ligt. Maar ik vind de ochtend heel fijn. Ja, zeker. Ik ga straks verder op praten. Maar eerst maar even over de muziek. Want ik denk dus dat die muziekliefhebberij er eerst weer... en pas vervolgens de radio. Of? Ja, zeker. Zeker. Muziek is er altijd al geweest, ja. Is dat nog steeds zo in die beleving? Dus denk je, leuk programmameidje, maar de muziek stipt mij op in? Absoluut. Dat is ook de reden dat ik heel graag bij 3FM wilde werken. Niet alleen vanwege de leuke programma's die er gemaakt werden... maar ook zeker de muziek die je draait. Want uiteindelijk... als ik daar zit en ik maak mijn programma... maar tussen de liedjes door... hoor ik allemaal geluiden die ik niet prettig vind. Ja, dat is toch zonde. Nee, ik geniet echt van de muziek. En dan ga je echt anders door het programma maken. Dus die zender past ook heel goed bij mijn eigen muzieksmaak. Want hast nog... even old school. Er wie een tijd dan hier een DJ bij Radio 3.
dus destijds nog. Hilversum 3. Ja, dat weer weg van mijn tijd geloof ik. Ik ben heel erg hard weg, maar goed. Die hier allemaal een free choice. Ik weet dat Henk Westbroek, Denk aan Henk, dat wie dan daytime radio. Die mocht 2 platen per uur zelf uitzieken. Dus toen wie direct al formats en platenlijstjes. Ja. Wat in dat zien wurg nog? Wat mij zelf nog Ja, het is grappig dat je dat zegt, dat het free choice, zo heet het ook nog steeds. Dus die hele term is niet veranderd. Mooi, dan ben ik in ieder geval nog een beetje bij. Ja, je bent echt bij. Je bent meer bij dan je denkt, hoor. Ja, maar dat is mij echt zo. muziek uitzieken? Ja, zeker. Volgens mij hebben we één free choice per programma. Ja. Nou ja, En dat klinkt heel weinig. Op een heel programma helemaal net meer uitzieken. Dus dit is nog tenminste. Maar ik zou niet eens mijn eigen muziek volledig willen uitzoeken. Nee? Nee, ik vind het juist heel leuk dat je ergens werkt waar jouw muzieksmaak zo matcht met... Ja, er zit zoveel achter. Die muziek die wordt gekozen met een bepaalde reden. Ja. En we worden ook wel heel erg betrokken in welke muziek ik draai. Dus ik maak ook, als ik mijn programma voorbereid, mag ik ook aanschuiven op de muziekredactie, zoals dat heet. En ga je dus samen met iemand die dat als job heeft, naar de liedjes kijken die je gaat draaien. En mag je daar ook iets van vinden. Ja, dus net letterlijk een platenlijstje die bij Ja, dit ga je allemaal draaien dit weekend. Wat vind je ervan? Maar er wordt wel rekening houden, dit moet wel voor Sophie wezen. Jawel, maar goed. Kijk, uiteindelijk moeten er ook bepaalde liedjes gedraaid worden. En kan het antwoord ook zijn, sorry, je hebt pech. Deze moeten we gewoon even draaien. Dit is gewoon een platte plastic hit. En die moet er ook tussen zitten. Er is wat marge, er is wat invloed. Ja. Zodat de vingerafdruk van Sophie er wel degelijk opstiert. Ja, want uiteindelijk moet ik het ook, als je het... Ja, verkopen klinkt dan wel heel commercieel. Maar als ik het wil verkopen, moet ik zelf die muziek natuurlijk ook wel voelen. En ik weet bij een commerciële zender als 538 of Q-Music... Ja, dan ga je niet samen je muzieklijstje doornemen. Nee, totaal net. Nee. Nee, dan heb je het maar gewoon te draaien. Dus ik ben eigenlijk heel blij dat ik daar nog iets in betrokken word, zeg maar. Lucinda Williams. Ja. Hoe vaak draait dat soort muziek in die eigen programma? In mijn eigen programma niet veel. Nee, ik geloof ook Past ik net, denk ik, bij het profiel van 3FM, denk ik ook wel. Nee, past niet bij een profiel van 3FM. Maar er is een bepaalde muziek draai je gewoon lekker thuis. En dat is ook goed. Ja, nee, prima. Maar dan vind ik het heel niet. leuk dat ze het uitkeerden hebben. Ja, is echt mijn vaders sausje wat er overheen gegoten is. Hier ben ik gewoon mee opgegroeid. Veel country muziek. Stier je dit thuis op de radio? Ja, dit stond thuis wel regelmatig op. En we zingen het samen ook nog. Dus mijn vader en ik vinden het leuk om samen te zingen. En dit zit dus in het repertoire. Dit liedje van Lucinda Williams. Ja, want ik had die introduceerd als 3FM-DJ. Maar wist ik nog... Ja, maak die singer-songwriter nemen? Of hoe zorgt dat zelf? Nou, ik zou het is altijd zo'n beladen titel misschien. Ja, maar... Ik doe het echt omdat ik het leuk vind als hobby. Maar het is niet dat er liedjes van mij op Spotify staan of zo. Nee. Maar goed, doe je iets verder met de muziek dan alleen een luisteren dus. Ja, zeker. Ik maak het zelf ook. Vind ik ook heel leuk. Ja. En daar geniet ik ook van. Ik vind het dus ook heel leuk om dat dan samen met mijn vader te doen. Om dat dan te delen. Dat je zingen is echt iets magisch. Als je dat samen kunt doen. Maar singer-songwriter, ja. Dat ben ik geweest toen ik die popacademie deed. Ja, want welke richting had hij die? Ja, dat was... Je had 2 richtingen, of vormgever of muzikant / zang. Dus uiteindelijk ben ik afgestudeerd in de richting zang. Okay. Maar het is heel gek om daar een diploma voor te hebben. Want ja, in principe... Je doet het gewoon en je kan het. Ja. Of niet. Maar... Nou ja, maar goed. Ja, zang is wel een vak, ik werk. Ik denk dat het is gewoon gek om te zeggen, ik heb een papiertje in zang. Ja, ik mag zingen. Ik mag zingen. Ik heb daar een diploma voor, ja. Hoor je erin? Even naar Lucinda Williams. Waarom specifiek Lucinda Williams? Stem of de noemers? Of ja, ik vind het wel... de country snik die erin zit? Ja, de country snik sowieso. En hij heeft eigenlijk best wel een heftige stem. Wat je echt prachtig vindt of je vindt het verschrikkelijk. Heel karakteristiek, hè? Ja, heel karakteristiek. En voor mij is het voornamelijk sentiment. Het is niet dat ik echt specifiek iets met Lucinda Williams zelf heb. Maar dat zal je vast kennen als je ouders iets hebben gedraaid qua muziek. Juist omdat je het niet zelf hebt uitgekozen om het te luisteren, heeft het iets van sentiment. Ja. Je hoort het ook van Moby? Ik hou van Moby, ja. Al moet ik zeggen dat ik niet van alle muziek van Moby hou. Want hij heeft natuurlijk 40.000 albums uitgebracht. Ja, de man is nogal productief. Ja, hij is nogal productief. Ja, dat drukt me nog. Hij heeft zichzelf van meerdere kanten laten zien, muzikaal gezien. Maar ik vind deze Porcelain die ik heb uitgekozen... Ja, dat is een soort film waar je in zit. Ja. Dat zijn eigenlijk 6 liedjes in 1. Er zitten samples in.
Ken je dat je een liedje hoort en dat je daar meteen een soort filmscène bij bedenkt? Dus dat je meteen Heel vaak beeld. Hè? beelden in je hoofd krijgt. Ja, absoluut. Ja, ik heb dat dus specifiek als ik in de trein zit met de koptelefoon op en je rijdt langs van die weilanden, dan is Porcelain van Moby echt een schot in de roos. En het is een artiest met een verhaal. Hè? Het is een Ja. hele idealistische jongen eigenlijk. Ja. Spreekt zich politiek ik wel eens uit. Geëngageerd nemen ze dat dan mijn 30 wordt. Spreekt hij dat aan? De best van de jongere generatie. Dat inhoudt het daar? Maak ik het even plat is of net? Nou, dat verschilt per artiest. Maar ik heb in dit geval niet Moby gekozen omdat hij ook een bepaalde boodschap heeft. Nee, ik ben echt puur op mijn gehoor afgegaan. En omdat ik er gelukkig van word om naar te luisteren, heb ik het meegenomen. Maar niet per se de achtergrond achter Moby, nee. Moby, Porcelain. Prachtig nummer. Intrigerend nummer, moet ik zeggen. En dan stier op het muzieklijstje van mijn gast van Joert. Sophie Hielkema, ze is 3FM DJ. En ze doet in kwarten het glazen huis in. Dat has ze wel ook een beetje weer omhellen. Reng er nog maar eens even minuten nog om hier hinnen te komen. Want ze had misschien wel wat Friese roots. Maar ze werden toch weer een behoorlijke tijd in de Rhône-stad. Hoe is dat? Randstad op te groeien? Cultuur, jeugd, baantjes. Hing je in je jeugdsozen rond? Of ging je de kroeg veel in? Of juist niet? Of was je meer een eentje die op de zolderkamer plaatjes zat te draaien? Nee, helemaal niet. Nee, dat klassieke beeld van radio-dj vroeger, die dat al heel lang wilde worden. De maak een stuk wel muziek. Maar... Ja, ik heb wel veel gitaar gespeeld, maar ik heb ook zeker veel gefeest en in de kroeg gehangen. En ja, nog steeds ook trouwens hoor. Ja. Niet alleen vroeger. Dat heb ik gewoon volgehouden. Ja. Want dat was de popacademie die hier in Ljouwert. Ja. Bewuste keuze om dat in Ljouwert te doen? Als in Tilburg nog in, hè? Dat is toch wel hooropleiding? Ja, ik dacht wel, als ik dan moet kiezen, dan ja, is Leeuwarden ook wel weer heel logisch. Want het is ook wel, voor mij was het wel bijzonder om op latere leeftijd dan weer naar de stad terug te keren waar je geboren bent. Om te kijken. Dat is gek, ja. Ja, ben ik daar ook weer gaan wonen. Dus En hoe wie dat? Wat vond je ervan? Wat vies van Ljouwert stad dan? nog steeds heel leuk. Ik kan er nog steeds heel erg van genieten. Het is een want- relatief kleine stad. Hè? Ja, maar dat, als je er vandaan komt, ja, ik oordeel niet over die stad op die manier. Oh, dat is geen oordeel, hè? Maar een grote stad had meer dynamiek misschien. Ja. Er is net concerten. Ja, maar ik woon nu zelf in Amsterdam. Dus het is ook heel lekker om dan naar Leeuwarden te komen, waar je gewoon de ruimte hebt om rond te lopen. En waar het niet stampensvol zit in de kroeg. En ja, ik vind het juist heel lekker. Ja. Maar Amsterdam, ek dus. Ja. Ja, ik hang een beetje in het midden. Ik vind het heel moeilijk om daar ook tussen te kiezen. Ik zou ook nog niet zo goed weten waar echt mijn thuis dan is. Ik wil het een beetje uitproberen om te kijken waar ik me dan het lekkerst voel. Ja. Maar voor nu heeft Amsterdam heel veel te bieden. Ook op gebied van cultuur. Als je kijkt naar dat je iedere dag wel een leuk concert kan bezoeken. Naar het theater kan gaan. Er zijn toffe kroegjes waar bands opspelen. Er is stand-up comedy. Ja, je hoeft niet weken te wachten voordat er weer eens iets leuks is om te bekijken. En dat vind ik wel echt heel lekker in Echt Amsterdam. een grote stad. Echt een grote stad. Ja. Ja. Wat is de soundtrack van je jeugd eigenlijk? Ik bedoel, Hyde kwam met country, maar wat vond je zelf leuk? Ja, ik was gek op Wham bijvoorbeeld. Vond ik echt heel leuk. Jamie Cullum vond ik ook te gek. Beetje jazz. Het zijn echt fases waar je doorheen gaat. En als kind ga je natuurlijk mega snel door fases heen. De ene keer ben je skater en dan ben je weer punker. En dan vind je dolfijnen of katten weer leuk. Ja, het gaat alle kanten op. Ja. Maar ik heb een Wham-fase gehad, een Jamie Cullum-fase. En dat heb ik ook vrij lang aangehouden. Daar kan ik nog steeds uren naar luisteren trouwens. Ja, maar het is niet echt een logica in te vinden eigenlijk. Wat best wel een beetje van de stream-generatie? Of hast u nog een beetje meegekregen dat naar de platenzaak eerst een cd'tje te keerpje? Ja, ik heb gewerkt in een platenzaak. Of nou ja, platenzaak. De Free Record Shop destijds. Ja, echt een keten, hè? Echt een keten. Maar ik vond het heel cool, weet ik nog, dat ik daar dan Ja, die werkte. gewoon een stoer merk. Dan was ik 15, dacht Ja. ik, wow, dit zou echt mijn droombaan zijn. Vintage Als is wel heel hip. ja, zeker. Hele hippe winkel. En je had nog aan de kassa had je van die punten met koptelefoons waar je dan je cd'tje... dan kon je aan mij vragen, mag ik dat cd'tje luisteren? En dan, dat is echt sentiment. Ja. En het was heel leuk om het te werken. Het was best wel ontspannen eigenlijk. Een beetje cd'tjes aanvullen. Mensen wat advies geven over muziek. Daar is het wel begonnen dat ik het wel leuk vond om ook te delen wat ik zelf van muziek vond of zo. Dus daar is misschien ook wel een basis gelegd. Ja.
Hele leuke baan. Leukste bijbaan die ik heb veel bijbaantjes gehad, maar dat was echt de leukste. Want hoe die popacademie sprutsen, nou, dus de werkst in zijn winkel en had hij dat omzet om naar zijn popacademie te gaan, of is dat een hele andere route geweest? Nou? Nee, ja, Want het is nog wel een stap om naar zijn academie te gaan. Ja. Nou, ik heb eerst journalistiek gedaan, dus blijkbaar had ik wel interesse in bij een tijdschrift werken of voor een krant. Windersheim in Zwolle. Ja, Windersheim in Zwolle. Journalistiek echt behoorlijk pittig op. Goeie school ook. Ja. Ik heb er nog steeds geen kwaad woord over te zeggen. Het is echt een goede opleiding. Als het al maken? Nee joh. Na een jaar ben ik eruit gekikt omdat ik niet genoeg punten had. En vond ik wel jammer hoor. Ik had het wel af willen maken. Wat voor soort journalistiek hier is dwaan wel? Nou, schreeuwend of toch radio en televisie? Nou, dat specialiseren, dus dat je echt gaat kiezen, ik ga televisie of bij de krant werken, dat is pas in jaar 3 of 4. Dus je begint met allemaal basisvakken. Dus je krijgt het vak religie, economie, taal waarschijnlijk, taal, punt. En economie had ik helemaal geen basis in. En religie ook niet. Dus ik ontdekte al vrij snel dat ik eigenlijk met 10-0 achter stond. Ja. Maar ze willen natuurlijk dat je zoveel mogelijk algemene kennis bezit om dat je breed inzetbaar bent als journalist. Ja, de maatschappij in. Hè, Ja, terwijl ik nu achteraf denk, als je nou al in een vroeger stadium al gaat oriënteren op wat je echt wil, dan hoef je niet zo'n breed vakkenpakket te kiezen. Dan kies je alleen wat je echt nodig hebt voor waar je naartoe wil. Naar of de radio, televisie of naar de kranten. Ja. Maar het was een leuke opleiding. Ja, ik vond het echt jammer. Maar toen moest ik dus iets anders gaan doen. En toen besloot ik ben gewoon niet goed in examens maken. Ik heb een soort examenvrees. Dus dan klap ik altijd dicht als ik dat moet doen. Dus ik dacht, ik wil wel een hbo-opleiding doen. Graag. Want voor mijn HAVO heb ik ook hard gewerkt. Dus ik wilde wel iets mee doen. En toen dacht ik aan de popacademie. Want alles is praktijkgericht. Dus je hebt geen examens waar je met een pennetje A, B, C of D moet aankruisen. Het is gewoon met ik studeren maar een soort project, toch? Of? Projecten, laten zien wat je kunt. Het heeft veel met plannen te maken, met samenwerken. Dat vond ik een veel fijnere manier van zo'n opleiding doen, überhaupt. Wat wil je een afstudeerproject, hè? Mijn afstudeerproject heb ik gecombineerd met. Je had dus 2 richtingen op de popacademie, of vormgeving of muziek. En ik heb samen met een vormgeving mijn afstudeerproject gedaan. Zodat we dus wel konden samenwerken. Maar het muziekgedeelte was aan mij. En hoe het eruit zag was aan haar. En dat werkte heel leuk, die combi. Ja. Ondertussen ben je met die muzieksmaak bezig. Nou, er is toch verschillende fases. Ja. Ging dit naar concertengang al? Toen al of net? Nou, mijn eerste concert was heel algemeen. Was ik een meisje van 11 of 12. Dan ging ik naar Fox Kids Planet. Ik weet niet of je dat kent. Ik ben er niet geweest, maar ik heb volgens mij wel eens van gehoord. Maar... Een jeugdtelevisiezender was dat. En Kim Lian trad er dan op. En Chips. En allemaal van die jeugdacts. Oh, Chips ken ik nog van mijn eigen dochter. Ja, nou, dat waren dan mijn eerste concerten. En volgens mij ben ik pas echt zelfstandig alleen naar concerten gegaan toen ik een jaartje 15, 16 was of zo. En toen ging ik naar de Opposites bijvoorbeeld, of de jeugd van tegenwoordig, of best wel hip-hop gericht. Is ook weer een fase geweest. Maar ben je nog steeds een concertganger? Ja, absoluut. Festivals? Festivals iets minder. Okay. Ik weet eigenlijk niet waarom. Vaak altijd met geld te maken. Dan was het of je gaat op vakantie of je gaat naar een festival. Ja. En dan dacht ik aan een strand. Toen dacht ik, ik heb toch wel zin om naar het strand te gaan eigenlijk. Ja, de dure hobby, festivals. Ja, concerten. Ja, dit jaar. Ik heb toevallig heb ik vorige week kaartjes gekocht voor Down the Rabbit Hole. Omdat ik dacht, ik wil nu een keer een vakantie waar ik vol die festivals ga induiken. En Welcome to the Village is ook een van mijn favorieten trouwens. Ja, daar ben ik wel West, toen het jonger wie is. Ja, zeker. Ja. Heel leuk festival. Heel veel nieuw talent wat er rondloopt. En veel vegetarisch eten ook en zo. Best wel vooruitstrevend festival eigenlijk. Het is nog steeds, ik ben steeds ontziek in locaties. Ik ben ook Green Ster uitjagen. Maar dat is een politiek, voor politiek vergunningsverhaal. Dus nou leven we dat net aan. Wat ik wel lees is dat je via Welcome to the Village bent als My Baby ontdekt. Ja, klopt. Ja, te gek. Dat vies ik te gekke muziek dus? Nou, ik merk als ik het op de radio draai, My Baby, dat het me niet heel veel doet. Maar dat die live ervaring van die band is echt, dat voegt echt iets toe. Ja. Die vrouw, ik weet nog dat zij ook extreem vrouwelijk op het podium stond zonder enige schaamte. Dat ik dat wel een inspirerend iets vond. Ja, dat ik naar haar keek en dacht, jij bent helemaal in je element. 100%. Jij moet niks anders doen dan dit. Dit is echt jouw... Een echte live band, hè? Ja, te gek. Ze klinken supergoed. Ja, ze maken er echt een feestje van. Ja. Een soort gitaartrance is het. Het is een soort... Ja, je zit in een lijpe trip als je daar naar kijkt. Ja, het is echt een aanrader. Als je ooit My Baby live kan zien, dan zou ik het echt gaan kijken.
We draaien kijk Moby, we gaan naar muziek daar. Ja, nou ja, toch een beetje chauvinistisch. Joost. Ja. Joost Eenhoorn, maar we net met Sissen. Joost Klein of Joost uit Friesland. Ja, die landelijk het fantastisch doet overigens. Ja. Pinkpop, Lowlands, Grutte Festivals. Hij had zijn tour kreeg de afsluiten trouwens bij het clubcircuit. En wat ik toch wel leuk vind, ik wel verrassend, dat hij zich toch wel heel erg profileert met Friesland. Ja. Kist Joost die tussen een beetje of net? Ja, ik heb hem wel. 3FM-wereld? Ja, ik heb hem wel eens gesproken. En ja, het is gewoon een jongen die eindeloos fascineert. Want ja, eigenlijk kan ik hem niet heel goed volgen. Hij is zo... Totaal ongrijpbaar, hè? Ja, ja, en dat is natuurlijk ook wel een beetje zijn ding. Daar is hij zich ook heel bewust van, denk ik. Dat hij wat vaag is. En, maar hij is, ja... Wat hij heel goed doet is... hij is met de hele lage verwachtingen... ook van zichzelf, denk ik, de muziek ingestapt. Puur het gedaan omdat hij dacht... nou, ik wil het wel proberen. Misschien wordt het wel iets. Dus van YouTuber inderdaad naar muzikant. Nou, dat kan een heel slecht verhaal worden. Van iemand die het eigenlijk totaal niet kan. Niet muzikaal is aangelegd. Maar ja, ik weet niet zo goed wat zijn geheim is... waardoor het zo goed werkt. Maar... Hij krijgt sound, krijgt die plot. En het is echt, ik zit met open mond naar te zien. Ik denk, wat gebeurt hier? Hè? Ja, ik weet het zelf ook niet. Maar ik ben dus ook al under his spel. Maar ik probeer me te bedenken waar dat hem dan precies in zit. Ja, nee, sommige artiesten hebben iets heel duidelijks. Dat is de charme of dat nou, humor, waarom ik er iets zit leuk veel vind. humor in. Ja. Hij neemt het allemaal niet te serieus. Misschien vind ik dat heel verfrissend. Een artiest die dat niet te veel doet. Maar ja, ondertussen zet hij wel een showdel. Dus het is ja, maar het hoeft ik net altijd te definiëren te wijzen. Nee. Joost spreekt je heel wat aan dus. Had dat echt nog iets met Friesland te krijgen of weer dit puur Nou, muzikaal? vind ik wel, ja, voegt wel iets toe. Beetje wel. Ja, toen ik erachter kwam dat hij... Het zit toch een klein chauvinistje in Sophie. Toch wel. Ja. Toch wel helemaal als iemand dat dan zo omarmt. En ja, ik weet niet, mensen die nooit in Leeuwarden of Friesland komen... die kunnen daar wel zijn mening over hebben. En ik denk eigenlijk dat het ook wel goed is... dat er een artiest is die Friesland weer op die manier promoot. Nou ja, vooral zo'n hippe jongen. Ik bedoel, Ja. Ja, vooral als het zo'n type als Joost is. Ja, grappig. Nou ja, dan ik maar even Friesland Bob, toch? Ja, de Friesland Bob. Ja, dit is, op TikTok is het echt ontploft. En nu ook wordt het langzaam ook een beetje op de radio opgepikt. Doe de Friesland Bob. Wist je niet dat ik van Friesland kom? Doe de Friesland Bob. Blaas het op als een fietsbaan pop. Take gravy and baby, let's get it. Kom van. Ja, Friesland. Joost Klein en Friesland Bob. Hij doet het fantastisch. Ik vind het echt geweldig. Een beetje ongrijpbare artiest. En hij staat op het muzieklijstje van mijn gast van Joet. Nogmaals, als het correct inskeerklast. Sophie Hielkema, de 3FM DJ's Joetbus, de gast hier. In verband met het Glazen Huis. Ja. Ja, hoe is daar graag in? Hoe werkt zij iets? Mag ik in een kamer komen bij de baas en die zei, borst het glazen huis in? Hoe werkt dat bij in 3FM-kringen? De baas zei dit jaar, als je niet het glazen huis in wil, dan moet je het laten weten. Oké, andersom. Dat was de afspraak. Ja. Als je het absoluut niet wil, dan moet ik het van je weten. En ik wist niet hoeveel DJ's er dit jaar in het glazen huis zouden zitten. Want we hebben heel veel verschillende concepten gehad de afgelopen jaren. Ja, wie eigenlijk weer stoppen. Toen is het weer een beetje waarom kwam. Ja, vorig jaar was er ook een glazen huis. Maar toen moest het na 5 uur stoppen. Omdat Mark Rutte het land weer op slot gooide. Dus toen kon er toch geen publiek komen kijken. Bizar, hè? Ja, toen werd het ineens in 1 dag tijd een hele andere editie van het glazen huis. Ja. Maar zoals het er nu uitziet, en ik klop het even af... kunnen mensen gewoon komen kijken daar. Ja, en hoe dat gaat, ik had een appje van mijn baas. Kan je even op mijn kantoor verschijnen? En dat gebeurt niet heel vaak. Dus ik dacht meteen, ik ben ontslagen. Ik heb iets raars gezegd op de radio. Daar ga ik. En toen ging ik zitten en toen zei hij... ik wil dat jij het glazen huis in gaat. En ik schrok me kapot. Ja. Ik dacht, oh mijn god. Ja. Dat meen je niet. Maar ook heel blij. En ik begin er steeds meer zin in te krijgen. En het is heel mooi om nu al te zien... hoe dat team aan het werk is om dat glazen huis überhaupt te organiseren. Er komt een hoop bij kijken, joh. Qua gasten, maar ook het doel wat we steunen. Dit jaar is dat dan het Vergeten Kind. Ik weet niet of je die stichting kent. En ik kende die stichting niet. Ik heb toevallig van een reportage op televisie, weet ik er iets van. Nou, precies. Als je tv kijkt, dan zou het kunnen... Ik net naar de details, maar ik had er iets van mij kregen. Maar het is echt een... Ik ben heel blij dat we dat doel hebben. Want blijkbaar zijn er dus 100.000 kinderen die opgroeien in een ingewikkelde thuissituatie. Ja.
En het vergeten kind zorgt er dan voor dat kinderen überhaupt weer even kind kunnen zijn. Dus die organiseren dagjes naar de Efteling of een weekend dat ze op kamp kunnen met allemaal andere kinderen die ook uit een lastige situatie komen. Dus ze kunnen ze ook vriendjes maken en daarover praten. Of juist niet, als ze dat niet willen. Dus ik ben heel blij met dat doel van dit jaar ook. 538 had zijn Koningsdag. Hè? Daar gaat iedereen naar Amsterdam. Radio 2 had zijn top 2000. Ja. 3FM had waarom, want het weer voor het glazen huis. Is dat nou voor jou als DJ? Dus zei ik maar er even nog wennen. Wie het een soort droom die uitkwam, of best er ook nooit mee bezig geweest? Want Ja, het is wel zo'n radio-evenement wat mijn mem van 84 werd het zelfs. Sowieso. Dus iedereen weet het. Ja, het is ook een bepaald sentiment. Ik heb ook wel als kind veel vanaf de bank met natte haartjes in mijn pyjama gekeken naar het glazen huis. Ja. Dus en ook zit er zelf in. nu zit ik vind het nog steeds. Het gaat gebeuren, dat weet ik. En ik ben ermee bezig, maar het voelt alsnog heel, heel gek. Maar ik weet zeker als dat glazen deurtje open gaat en we zitten erin en gaat op slot, dan ga je beginnen, dan laat ik het allemaal over me heen komen en dan wordt het sowieso een onvergetelijke week. Maar ik heb wel gedacht, toen ik helemaal radio begon, van als dat zou lukken, dat ik het glazen huis een keer ga meemaken, dat ik er echt in zit, dat zou wel echt te gek zijn. Het is wel een eikpuntje. Dus. Ja, absoluut. Ja. Absoluut. Het is echt een eer als je daarvoor gevraagd wordt. Want jij draagt die actie samen met die andere 2 DJ's. Ook een verantwoordelijkheid. Dus dat voel ik ook. Ja. Want je wil... Het idee dat de hele beladen niet er wat al is. Hè? Want dat weer op een gegeven moment weer toch een soort hele wedstrijd. Dat hebben we hier ook in Ljouwert hebben mij gekregen. Dat er moest zoveel yield eigenlijk wel komen. Dat moest weer beter dan vorig jaar. Ja. Dus er zit een ja, ik vond persoonlijk een beetje een rare sfeer omheen op een gegeven moment. Van ja, waar gaat het nou om? Waar we nou als stad, als Ljouwert toen weer hier... Ja, maar we nou weer nog meer yield ophellen? Ja, hoe meer hoe beter. Ja. Maar is dat nou de wedstrijd of gaan we naar het evenementje? Ja. Dus, maar die blaad niet is er wat al, had ik het idee. Ik heb wel het idee dat we nu echt alleen maar winst kunnen boeken. Want het 3FM heeft ook een lastige periode gehad. Ja. En ik voel echt zoveel positiviteit nu. En ook met zoiets als het glazen huis. Ja, dat geeft een enorme boost. Want de sfeer die er hangt is dat je dus iets met z'n allen... Je zet je voor iets in met z'n allen. Ja. Dat voel je heel erg. Dus dat is een hele fijne boost om te krijgen. En wat we ophalen, ja, echt iedere euro is mooi meegenomen. Ja, maar ik heb het idee dat het nog wel wat oprechter is. Hè? Het voelt heel oprecht. Ja, het is minder een show geworden. Want het is niet meer zo vanzelfsprekend dat je 12 miljoen ophaalt. Dus ik heb ook het gevoel dat de DJ's ook iets dichter bij de... Nou, iets dichter bij de kern weghoor, denk ik. Ja, en iets dichter bij hun medemens ook staat. Ja. Dat het niet meer op zo'n voetstuk gehezen wordt. Dat zou ik namelijk ook heel lastig vinden als dat zo was. Ja. Even een tussenvraag. Kist wat chin smoothies de hele week? Of? Ja, we gaan 6 dagen niet eten. Ja. Dus dat wordt echt pittig. Maar ik heb 2 jaar geleden ook als Serious Request meegedaan. Alleen dan in duo-vorm. Toen mochten we wel eten. En ik weet nog dat ik het allemaal zo heftig vond en spannend vond. En ook zo leuk vond. Dat ik kreeg echt geen hap door mijn keel. Dus het feit dat nu alles vloeibaar is... Ik vind het prima, joh. Ja, misschien helpt dat, joh. Dan krijg ik tenminste gewoon alle voedingsstoffen binnen. En ik denk eigenlijk met alles wat er gebeurt... Misschien is het 1 of 2 dagen onwennig. Ja, zie je het als een soort detox. Ja. Toch, daar hoor je toch heel vaak vrouwen over die dan een detox doen. Dat doe ik zelf net, hoor. Ik doe nooit aan een detox. Bist u erg van de hippe trends en dat soort dingen? Nee, of, totaal niet. Nee, totaal niet. Nee, en een detox, ik vind het wel een deprimerend idee dat je niks... Ja, ik ben zo dol op chips en brood en boter en dat soort dingen. Dat is gewoon allemaal, dat heb je dan niet. Maar ik vind dat echt niet eten, ja, dat staat voor mij echt helemaal onderaan qua wat er belangrijk is die week, joh. Ja, precies. Nou, ik ben heel benieuwd hoe dat beleeft. Ja, ik ook. Dit wordt de eerste keer, dus tussen een week, tussen aanhalingstekens ontvasten bist dus. Ja, en daar schuif je aan het kerstdiner. Ik weet niet of ik dan 3 doperwten kan eten of dat het... Of je schuift geloof ik die hele rollade in één keer naar binnen. Maar ik weet niet hoe je daar eens op reageert als je dat doet. Ik denk dat je doodziek wordt als je dat doet. Ik moet er ook niet aan denken. Week. Nou goed, misschien ik ben blij je kan meedoen, hè Willem? Nee. Vanaf de bank thuis. Nee hoor, ja, ik kijk mee. Ik wens je veel succes. Sapjes. Succes daarmee, succes. Ooit een lokale omroep, Popacademie, dan gaat het een beetje richting radio. Wat was het nog hier bij een lokale omroep zitten, toch of net? Ja, ik vergeet het altijd te vertellen.
toen ik in de Free Record Shop werkte, had ik een collega die bij de lokale omroep werkte. En wij zaten dan overdag lekker cd'tjes te sorteren. En toen zei hij, goh, ik heb een programma. Zou je het leuk vinden om een keer mee te gaan? Dan kan je, ik zoek nog iemand die het weerbericht wil voorlezen. Ik zei, is goed. Ja, ik wil best een weerbericht voorlezen. En toen zag ik een radiostudio. Toen dacht ik, oh leuk. Dat was bij RTV de Ronde Venen in Meidrecht. Dicht bij Breukelen ligt dat. En ik was helemaal gecharmeerd ervan. Ik dacht, ik wil dat ook doen. Maar dan meer dan een weerberichtje voorlezen. Dus toen kreeg ik een mailtje van RTV de Ronde Venen. Wij zijn op zoek naar een vrouw. Dat was de mail. Los van een kwaliteit, maar je bent een vrouw. Godzijdank loopt hier eindelijk een vrouw rond bij de lokale omroep. We willen jou inzetten voor een vrijdagavondprogramma. Dat heb ik toen een jaar gedaan. Maar ik kon niks. Ik kon niet schuiven. Presenteren had ik eigenlijk ook niet echt veel ervaring mee. En dat was nog een lokale omroep waar je ook je eigen playlist kon bepalen. En eigenlijk was het een heel leuk jaar. Ik heb het een jaartje gedaan, maar mijn hoofd zat meer bij uitgaan, het studentenleven, de vrijdagavond een radioprogramma maken. Ja, ik had het er blijkbaar toch niet voor over, dus toen ben ik ermee gestopt. Ja. En ben ik andere dingen gaan doen, maar ik zeg altijd dat ik weinig ervaring heb, maar ik heb dus eigenlijk wel een jaartje gewoon bij de lokale ook gezeten. Nou ja, we hadden een beetje die 3FM skip en de beste Ja. opkomst. En dan komt er een glazen huis in en dan sjort een beetje naar en de poppakker en dit en dat net en de lokale omroep. Alle liedjes stukjes vormen die wordt, denk ik, of niet? Ja, blijkbaar. Ja. Nu besef ik me dat. Maar je leeft gewoon je leven. Dus je denkt, ik ben niet heel bewust bezig geweest met, deze stappen ga ik dan zetten. Als ik me bedenk, dit zou ik graag willen proberen, dan ga ik dat doen. Ja. We draaien weer muziek. S10 en Vrouwtje. Ja, te gek. Moderne helden. Moderne helden. Nou, helden vind ik altijd een beetje moeilijk. Nou, misschien voor de generatie. Ja, nou, dat mag natuurlijk. Als een generatie dat als heldinnen bestempeld mag. Nou ja, zijn S10, maar die vind ik heel mooi hoe ze communiceert. Dat ze een hele moeilijke tijd gewoon had. Ja. Like mentaal. Ja. En ik denk, Nou, en haar voor een- kindertijd. Zij heeft ook het campagnelied geschreven voor Serious Request. Dus zij is zelf ook een vergeten kind. Dus dat geeft er nog extra lading aan. Ik heb trouwens niet dat liedje uitgekozen, want ik weet niet hoe dat zit met de rechten of we dat mogen draaien nu al, dat campagnelied. We draaien dit mijn Vrouwtje, maar Ja, nu dat liedje met Vrouwtje, maar ik vind zij zijn echt origineel. Er zijn echt geen types als Tien en Vrouwtje momenteel in de muziekwereld. Dus ze hebben echt een eigen plekje geclaimd. En held misschien een zwierwurp, maar ben wel de voorbeeld voor de nieuwe generatie, Ja. heb ik het idee. Hè? Ja, absoluut. Echt met een eigen sound. Ik vind het ook bizar dat ze zo jong zijn. Want Vrouwtje is volgens mij 19 of 20. En als je haar teksten hoort, dan klinkt het alsof ze al 6 levens heeft geleid. Ja. En het gaat over onderwerpen die jongeren veel tegenkomen. Over knaldrang of depressie. Of, Nou ja, en dat vind ik leuk aan deze generatie. Ik ben er heel iepenhoer. Ja. Kwetsbaarder. Hè? ja, Ik internationaal, zoals bij de grote artiesten, ik volle meer een kwetsbaar verhaal. Ik kom bij mij uit de jaren 80 wie het uit perfect. George Michael wie perfect. En nou yes, pas met terugwerkende kracht. Hij leeft toen ook net meer dat die man ook gewoon een mens wie met al die problemen en ja, precies. haken en ogen. Je wilde juist dat iemand perfect was om tegen... In de jaren 80 wie natuurlijk de glamour tieten. Ja. Dus. En ik vind het heel leuk dat de Billie Eilish van deze weer, maar ook de S10'en, gewoon heel liep me. Ik die afwijking en die tikken en zo zit ik. Het is wel een iepende tijd, had ik het idee. Ja, en zo merk je dus hoe extreem je dan ook fans aan je bindt. Omdat ze zich helemaal kunnen herkennen in dingen die jij dus ook meemaakt. Het is herkenbaar iets, ja. Ja. Is er zwak voor deze beide, of voor S10, of een vrouwtje? Of... Nou, ik heb een zwak voor hun beide. Dus het was voor mij een soort van droom die uitkwam toen ze samen een liedje gingen maken. Dat is echt, ja, dat moet je ook van vroeger kennen. Als 2 idolen van je samen een liedje uitbrengen, dat kan je bijna niet geloven. Zo Is er leuk. wel eens zien komen ook in de 3FM-studio's? Absoluut. Ja, ze zijn geliefd door 3FM. Ja. Vind je dat leuk, dan dat soort mensen te treffen of zo? Nou, ik ben niet dan starstruck of zo, dat ik denk, oh, het is Tien of Vrouwtje. Nee, het zijn ook echt gewoon 2... ze zijn best wel timide ook. Ja. Dus wat je hoort in hun muziek, dat ze zo open zijn. In het echt zijn ze... Dat zie je ook in interviews. Ze hebben een bepaalde mysterie om hen heen hangen. En het is ook wel weer, dat heeft ook wel iets van een ster of zo, toch? Dat ze, net als wat Joost dus heeft, waar we het net over hadden, dat ongrijpbare, dat hebben ze allebei. Maar daar ben je zelf heel nuchter in? Ja. Ja. Ja, ik wil niet bij iemand gaan slijmen om dan maar een goede connectie met die artiest te hebben. Die klik, die moet er gewoon zijn. Maar natuurlijk vind ik het heel leuk om ze tegen te komen. Ja.
Maar ik zou het ook gek vinden als iemand ineens op mij afloopt en zegt... oh, dat 5e liedje wat je draaide net op de radio. Wat vind je daar zelf van? Dat je denkt, wat? Schrik. Ja, ik wil ze ook dan lekker laten als ze bij 3FM rondlopen, zeg maar. Kan ik me heel goed voorstellen. We beginnen te draaien. S10 en vrouwtje dus en nooit meer spijt. De laatste tijd ben ik niet veel thuis. Ik ben op zoek naar iets, ik wil iets meer geluid. Nooit meer spijt. Nooit meer spijt. Vrouwtje en S10. We draaien het in deze aflevering van Noordewien. Together met Sophie Hielkema, Joert, mijn gasten. We draaien straks nog in een plaats. Toch even nog die 3FM-schap. Hoe viel dat nou? Er is nou een landelijke DJ. Dus is bij een hippe stuur. Die had wat moeilijk gewoon. Het gaat weer wat beter ook. Wil je hem heel wat confronteerd met marktaandelen, harksie, dat soort dingen of juist net? Jawel. In wat voor wereld leeft je? In wat voor... Jeetje, wat voor wereld leef je? Ja. Nou, ik kan me daar best wel goed van afsluiten. Ik heb sowieso niet een natuurlijke aantrekkingskracht tot cijfertjes en grafieken en noem maar op. Nee, maar het het is verandert... wel een hele kritiek westlijst hier. Loest hij dat dan aan of net? Ik trek hem er wel aan als ik heel veel negatieve nieuwsberichten lees over 3FM. Ja. Want ik hou van wat ik doe en ik hou van die werkplek en de mensen. Ik weet hoe hard er gewerkt wordt achter de schermen. Dus het doet wel pijn als daar iets negatiefs over wordt gezegd. Er wordt enorm overklaagd natuurlijk. Ja, nou, op een gegeven moment was er een soort focus op die cijfers. En ik had het gevoel dat er niet heel veel werd gekeken naar de inhoud en de toffe dingen die we wel deden. Zoals dus een Series Request of een 3FM Awards wat we organiseren. Of jong talent dat bij ons komt spelen. Weet je, eigenlijk dingen waar 3FM ook heel erg voor staat. Vond ik zonde dat dat dan niet uitgelicht werd. Wat had je dit bord voor verdedigen, Marten? Nee, ik heb me nooit verdedigd. Ik heb altijd zoiets gehad van hoe meer ik het ga verdedigen, hoe meer ik ook erken dat het zo is. Ja. Dus ik... En dan komt ik in een negatieve cirkeltje te lopen. Ja, vind ik echt zonde. Ik heb er nooit echt een boodschap aan gehad. Maar in mijn hoofd, als ik zo'n artikel las, dan dacht ik wel, ja shit, jammer. Nou ja, het gaat wel hoe de club West Wilkes. Ja, dat lijkt mij maar heel nu ingewikkeld. is het totaal omgedraaid. Super positieve geluiden, ook van buitenaf. Zelfs DJ's van andere zenders die zeggen... Ik heb 3FM weer eens aangezet. Wat klinkt het fris en leuk. Ik heb een nieuwe baas. Nieuw, als in hij werkte nu 2-3 jaar. Menno de Boer. En Menno heeft gewoon echt zijn tanden erin gezet. En besloten om gewoon niet los te laten. Totdat 3FM een succes gaat boeken. Ja, maar het is een enorm instituut. Ja, Ik bedoel, ja, dat is het ook. Hilversum 3, Radio 3, Ja. 3FM. Ja, je hebt ook nog allemaal verschillende omroepen. Dus ik werk zelf voor Avotros. Maar je hebt ook BNNVARA of de EO of de NTR. Wat merkst u er nou wat van als je bij die omroep zit? Of bist u gewoon een 3FM'er? Nee, ik heb wel echt een connectie met Avotros. En ook met de mensen die daar werken. Want als ik in het gebouw van Avotros loop, dan kom je dus ook Avotros collega's tegen van de televisie of van Radio 2. Het is wel echt een hele warme, gezellige club. Maar uiteindelijk maak ik de radio vanuit de 3FM studio. Dus je bent een beetje van beide. Soms een beetje is dat, dubbel, hè? Ja, het is soms wat verwarrend. Maar het is ook wel fijn hoor, om bij een omroep te zitten. Helemaal als het een omroep is waar je ook achter staat. Dus Avotros heeft dan als main focus cultuur. Ze maken ook hele toffe televisieprogramma's waar ik ook graag naar kijk. Weet je, Wie is de Mol is van Avotros. Beste Zangers is van Avotros. Dus het is ook wel leuk. Geeft een extra leuk laagje als ik naar die televisieprogramma's kijk en denk, oh, dat is ook mijn omroep. Daar valt het ook onder. Want hoe werkt het nou? Dan krijgt hij een platenlistje. Hoe bereid je die voor? Want doe de show net alleen, hè? Nee, ik doe het tegenwoordig met Mart Meijer samen. Oud 538 DJ. Ja, klopt. Dat heb je allemaal heel goed. Jij hebt je goed ingelezen. Een beetje huiswerkdingen. Ja. Maar zo'n jongen komt dus als talent bij 3FM, bij de Avro binnen dus. Ja. Of Avro Tros. Nou, er is een DJ die meldt zich aan voor 3FM. Of die wordt naar voren geschoven bij 3FM. We hebben een nieuwe DJ. Ja. En eigenlijk moet je het zien als zo'n tafel waar wij aan zitten. Daar zitten dan alle bazen van de omroepen zitten daar omheen. En het is een soort DJ-veiling waar iemand zegt, ik wil hem hebben. Nee, ik wil hem hebben. En dan moeten ze dat samen uitvechten. En dan word je ingedeeld bij een omroep. En hoe komt dan de koppeling naar Dijta? Dus dan bij de baas rond van, nou, dit is je nieuwe collega? Nee, in dit geval heb ik zelf gevraagd of we Mart konden halen, zoals dat dan heet. Of hij interesse zou hebben om bij 3FM te werken. Waarom? Nou, ik kreeg een ochtendtijdstip aangeboden. Of daar werd ik eigenlijk ingedeeld op zaterdag en zondag. Tussen 7 en 10.
Toen dacht ik zo, dat is lekker vroeg op de ochtend. Ja, leuk. Vrijdagavond kroeg in en dan kan ik gelijk door. Ja, dat wordt hem niet. Dat wordt hem niet. Maar wat heb ik nodig om daar zo met zoveel mogelijk plezier te zitten? En ik dacht, ja, Duo Radio is iets wat ik nog niet echt officieel heb uitgeprobeerd. Nee, maar dan kan je wel zo dijen, maar dat wist alleen, hè? Ja. Ja, nou, ik weet hoe het alleen is om radio te maken. En nu zou ik ook wel... Ik wil me eigenlijk zo breed mogelijk ontwikkelen. Dus in de duo, solo, super strakke muziekradio maken. Maar ook een show maken waar juist heel veel ruimte is om gesprekken te voeren met luisteraars. Ik wil het allemaal proberen om uiteindelijk een goed beeld te krijgen van waar ik dan goed in ben. Maar koerst hem dus al? Ik kende hem eigenlijk alleen via Instagram en via 538, dat ik wel eens inschakelde om zijn programma te luisteren. Hij viel me meteen op. Hij is 24, ik ben 30, dus best wel een groot leeftijdsverschil. En wat ik heel bijzonder vond aan Mart is dat hij durft zich heel kwetsbaar op te stellen op de radio. Weet je, mannen en radio is toch vaak een combinatie. Er komt een bepaald ego bij kijken. Nee hoor. Dus ze vinden het moeilijk om toe te geven dat ze iets misschien heel verdrietig of lastig of moeilijk vonden. Ik merk wel in het radiolandschap dat kwetsbaarheid wel steeds meer onderdeel wordt van. Vind ik heel mooi Ja, om een te hele zien. maatschappij het idee wel. Precies, dus ook radio. Dat zie je hem dus in de studio uiteindelijk echt merken. Ja. En Marty heeft dat al. Ja. Dat zit gewoon in zijn karakter. En ik vind het heel fijn om met zo'n persoon te werken. Dus toen heb ik hem... heb ik contact met hem gezocht. En wonder boven wonder zei hij... 3FM, daar wil ik eigenlijk al een tijdje naartoe. Dus ik kom. Ja, gezellig. Dus nu is hij er. En gaat alles vanzelf? Ik bedoel, mag ik afspraken met je? Doe pak die plaat, ik die plaat? Of kun je dat, Ja, ben je nee, inmiddels niks los gaat of je vanzelf. dat wat organisch voor elkaar krijgen of net? Nou ja, je gebruikt gewoon je handgebaren de hele tijd. Dus dit is dan van het radiotechnische geneuzel. Maar als het liedje bijna afgelopen is, dan wijs ik naar mezelf of naar hem, of hij wijst naar zichzelf of naar mij. Ja. Zo van, jij kondigt de plaat af of jij zegt wat we net gehoord hebben. En het is heel erg wennen aan die dynamiek, maar het is ook heel erg leuk. Want als het lekker float, het gaat goed, dan kan Duo Radio zo gezellig zijn om naar te luisteren. Dus ik ben heel benieuwd hoe het zich ontwikkelt, maar tot nu toe voelt het echt supergoed. Ja. Kwetsbaar iets prutsen, komt vrij zeker hoor. Best nog onzeker, best wel falend hoor, ten opzichte van die zender. Ik bedoel, zit er niet eens wel op de landelijke radio? Of had je geen les van hoor? Jawel, tuurlijk. Ik ben regelmatig onzeker. Best als je jong bent en dan zit er. En dan op 3FM lijkt ook wel wat pretentie natuurlijk. Want het is een instituut. Ja. Met of zonder kritiek, maar het is wel een dingetje. Ja. En dan zit er niet eens, al is het 's nachts, maar toch, dan gaat die microfoon open. Ja, ik ben heel laat begonnen. Ik denk dat dat wel geholpen heeft. Had Of u dat laat geholpen? tussen aanhalingstekens. Ik was 26 toen ik begon. Ja. En ik denk dat het... ben ik heel eerlijk en ik vind het wel eens tricky als ik hoor dat voornamelijk jongens van een jaartje 18, 19 al vol voor radio gaan. En daar dus, terwijl ze zelf ook nog zichzelf aan het leren kennen zijn, al onder zo'n vergrootglas liggen. Ja. Maar dat is eigenlijk bij alles wat met bekendheid te maken heeft of een baan waar publiek bij komt kijken, is best wel gevaarlijk als je zo jong bent. Dan moet je echt dus dicht bij jezelf kunnen Dat is blijven. wel heel dynamisch. Hè? En het zie je wel met social media. Ja, je komt veel op je af. Er is geen filter wat dat betreft. Hè? Nee, dat maakt het ook heel leuk dat er geen filter is. Maar dat kan het ook heel pittig maken. Ja, mensen kunnen iets vinden van wat je daar presteert. Ja. Maar omdat ik 26 was, ik denk dat ik al wel redelijk... Ja, ik had er wel een beetje uitgezocht wie ik was. Dus dan kan je misschien ook wat eerder tegen een stootje... Iets wat steviger in de score als het ware. Ja, en als je het plat slaat, dan is er dus iemand die naar je luistert en denkt... ja, ik vind haar niet interessant of vind haar stem irritant. Of dat zijn dingen... Ja, dat kan natuurlijk gewoon. Maar wel pittig als er een mail oer krijgt of wat dan ook. Van nou, Ja, ik kan me daar wel over verbazen, ja. Dat iemand dan echt de moeite doet om daar een mailtje over te typen. Maar ik ga altijd het gesprek aan eigenlijk. Dus ik stuur altijd een mail terug. En dan is mijn mail terug. Ja, ik ben toch blij dat je geluisterd hebt. Je hebt het een kans gegeven. ja. Wie weet kom je nog terug. Zat er Jan, kist het redelijk handelen. Ja. De vervelende dingen, zeg maar. Ja, maar ik denk, je moet dat er ook wel een beetje bij nemen. Als je verwacht dat zoveel duizend mensen naar je verhaal luisteren op de radio. En ze mogen daar vervolgens niks van vinden of zeggen. Dat is natuurlijk ook wel heel apart als dat niet zou mogen. En er zit altijd wel iemand tussen die het ochtendhumeur had. Denk ga. Ja, Ik ga maar ja, maar ze mogen het toch gewoon helemaal ruk vinden. Ja, het mag. Ja. Ik bedoel, heb jij dat niet gehad in jouw werk? Dat mensen... Er zullen vast mensen zijn die zeggen, nou, die willen hem. Ja, nee, Trek het ik voor ben gemeten. een hele leuke mails gestuurd, ja. Maar
wij zitten er nog en dan gaat het op. Ja, precies. Precies. We gaan heel langzaam naar die laatste plaat. Maar even het glazen huis. Ja, dat is de staps naar binnen. Een week smoothies. En dan. Als je het zo zegt, klinkt het gewoon heel simpel eigenlijk. Ja, het is eigenlijk heel Je simpel. stapt naar binnen, je drinkt een paar smoothies en je gaat weer naar Je buiten. draait een paar leuke platen en dan ben je klaar. Ja, Nee, we hebben heel veel toffe gasten ook die langskomen. En ik hoop natuurlijk dat mensen gaan doneren. En het kan heel simpel. Dat kan je doen door een plaatje aan te vragen. Dat is natuurlijk echt de standaard formule. Ja. Vraag aan wat je wil horen en geef wat je kunt missen. Al is het €1. Het maakt echt niks uit. Ik weet ook wel dat het een tijd is waarin we natuurlijk allemaal wat krapper zitten. Alles is duurder geworden. Maar alsnog. En je kan ook zelf in actie komen, is ook leuk. Dus Willem, als je nog lege flessen hebt. Of je wil graag koekjes bakken en dat verkopen. Je hebt de 4 hebben. Dan, dat zou ik lachen. Ja. Dus je kan ook zelf een actie bedenken en daar nog geld mee ophalen. Of langskomen. Nog leuker in Amersfoort. Want je kan dus gewoon weer langskomen. En dan heb je Old school. een brievenbus en dan kan je dan je centjes doorheen gooien. Voor het vergeten kind dus. Ook een heel belangrijk doel. Goed zo. Dus ik hoop dat mensen dat gaan doen. Ja. Het in ook muziekradio is dat ik, want ik voor mij best toen net zo heel wat bezig met wat doe ik over 20 jaar, maar Nee. is muziekradio voorlopig wel het ding? Of als zij is, nou, dat radio of televisie presenteren, dat zoekt nog wel eens oors, dwaanwollen, haast dromen in dat opzicht? Nou ja, het klinkt een beetje als een hele saaie droom. Maar ik zei het net ook al, dat ik zo breed mogelijk ontwikkelen, daar geniet ik gewoon heel erg van. En als Jos wel wat er gebeurt? ja, klinkt dat heel lui als ik dat zo zeg? Nee. Gewoon, Tot nu toe is dat een beetje mijn instelling en het gaat hartstikke goed. Ja. Ik zou het gek vinden om nog een podcast te maken. Ik zou het ook heel leuk vinden om iets voor televisie te presenteren. Zeker. Dus ik heel veel programma's die ik echt heel leuk vind. Zoals Het Perfecte Plaatje bijvoorbeeld van RTL. Het lijkt me heel leuk om daar een keer aan mee te doen. Maar ik weet niet of je dat echt dromen kunt noemen. Ja, dingen die me nog leuk lijken om te doen. Dromen word ik altijd een beetje zenuwachtig van. Dan moet dat ook allemaal uitkomen. En als het niet gebeurt, ben je ook teleurgesteld. Maar ja, ik vind dit al heel wat. Dus dan denk ik, nog een stap verder. Nou, eerst maar eens dat glazen huis bijvoorbeeld. En ja, tot nu toe vind ik het gewoon heel erg leuk. Maar vooruitkijken is niet mijn specialiteit, nee. Hoeft ik net. Dus Nee. hartstikke leuke ding bij 3FM. Hoe laat gaat het door dicht? Bij glazen huis, wist de titel of net? 12 uur gaan we beginnen. 12 uur. Dan Ja, is het, 18 december om 12 uur gaan we starten. En ik weet niet of dat dan in het huis is. Jawel, ja, die uitzending begint om 12 uur 's middags. Ja, dan gaat de deur op slot en dan meestal gaan we met beginnen. in het verleden wereld met een houten met totem. Willem-Alexander is er alles bij. We zullen het water bij. Dus, wie gaat jullie op? Nu zijn de verwachtingen hoog gespannen. Ja, nu moet Willem wel even langskomen. Dat zou wel leuk zijn. Zo samen kinderen. Nou goed, we wachten door. Leuk dus de Wierstelfest. Dank. Succes Vond het met heel Glazen leuk. Huis en die voor de rest natuurlijk in carrière als DJ. Dank je. We draaien nog hier een nummer. Joe Corey en Tom Grennan. Ja. Waarom dit nummer? Nou, omdat ik nu in mijn hoofd zoveel met het glazen huis bezig ben, denk je natuurlijk ook aan het plaatje van het plein met die springende mensen. Wat je in Leeuwarden ook had, dat er een soort halve aardbeving is ontstaan, omdat iedereen... Ik vond het wel heel erg tof, hè? Ja, Ja, dit die was in echt Leeuwarden, was echt een mooie editie, hoor. Ja. Maar goed, dit jaar dus in Amersfoort. En in dit liedje zit een bepaalde drop. En ik zie gewoon voor me dat daar mensen op gaan springen. Dus ik zou dit wel een potentieel Serious Request anthem vinden. Daarom heb ik hem gekozen. Dankjewel. Jij bedankt.